Nou, ik ben Hetty Dekker van HD Management. We zijn hier vanavond in Smitty's Palace voor een benefietconcert voor de kindervisite van Duchenne. Er lopen hier vanavond een heleboel artiesten die belangloos optreden om zoveel mogelijk geld binnen te krijgen. Ik ben Nicolette Picard, moeder van een zoontje die lijdt aan de spierziekte Duchenne. En mijn man en ik zijn op onze manier proberen we mee te werken aan het werven van fondsen, gelden. En dat doet ook Duchenne Parent Project. Daar zijn wij actief in, dat is een stichting. En die heeft ook dat doel. En wij werven fondsen omdat het heel belangrijk is om met onderzoek te werken aan oplossingen voor deze spierziekte. Elk stukje onderzoek kost gewoon hartstikke veel geld. Dus daarom is het ontzettend belangrijk dat dit gebeurt, dit soort avonden. En dat mensen weten van die ziekte en bijdragen eraan. Ja, we zijn op dit idee gekomen nadat wij vorig jaar een e-mail kregen van Volendam voor Duchenne. Met het verhaal over Tamara Tolle die ambassadrice werd. Nou ja, goed, het verhaal van Duchenne, dat greep mij wel aan. Ik heb zelf ervaring ermee in de familie. En toen bij onze organisatie aan tafel gezet en hebben we besloten om dit op te gaan zetten. Maar ja, dan komt de locatie en Smitty was heel snel gevonden en bereid om medewerking te verlenen. Dus echt een super locatie ervoor. www.duchenne.nl, dat is de website van Duchenne Parent Project. En via die website kom je weer op tal van andere links, maar daar staat heel overzichtelijk wat het is en wat je kan doen om ons te helpen.